Het is dan wel geen stevig winterwaar, maar het is wel glad betiden. Schippenglad en dan slacht het wiet uit, dan kun je het zien. En zij is uiteindelijk Joen vannacht en meneer ik nog altijd een kans op gladens. Wel, Joen en vannacht eerst opklarings en de temperatuur zakt het naar -1 graad in de provincie. Op Eiland laat die temperatuur krijgt even wat hoger, maar het is nog wel vrij koud. En dan hebben we die kans op gladens en hebben we letter vannacht staan gewoon meer en meer bewolking, maar dan lijkt het eerst nog wel even droog te blijven. De wind die komt uit het zuiden en het zuidoosten, matig en vrij krachtig. Kan in het watergebied nog eens bij vlagen wat sterker wezen, maar ik denk dat die wind hem wel een beetje deljouwt. Ja, en dan morgen. Bewolking, dat wel. En staat er gewoon ruim, maar in de maand is misschien ik nog wel even ijzel. Dus toch nog die waskoging van gladens. En verder hebben we temperaturen die oprennen naar zo'n 3 graden. Dat is net al te volle, ja, op Eiland 4 of 5 graden. En de wind die draait letter op het dag in de midden naar het westen en het zuidwesten, zal dan matig en vrij krachtig wezen. En zoeken we dan vooruit, dan komen we 3 dagen zien maar rein. Dat is maandje, toonsje, vrijdag. En dat binnen dagen mooi betekent flink wie het waar. De temperatuur in het op 5 graden op maandje, zo'n graden op toonsje, 8 graden op vrijdag. En de wind meestentijds uit het zuidwesten mooi. Dan is het echt stevig tijwaar, zeg maar. Ja, in heel Europa is de winter 4 te ziek in. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.